Zeg, kennen jullie Dipsy al? Het jonge katje van boerderij op zijn best, die in de herfst zomaar was komen aanlopen toen hij nog piepjong was. Hij heeft witte kerstsokken aan en een wit slabbertje, want elke dag krijgt hij zijn natje en zijn droogje keurig opgediend. En elke avond klimt hij in zijn lievelingsboompje waar hij uren naar de sterren zit te turen. Het heeft gesneeuwd! Wow, wat een mooi uitzicht! Vooral 's avonds, als de sterren gaan blinken. En vooral die ene grote, die schittert van het licht. Waar is mijn ster nou gebleven? Is hij weg? Dan, ineens, schijnt er een fel licht. En het wordt groter en groter. Een vallende ster? Wees niet bang. Je mag mee op bezoek naar de pasgeboren koning. Hij heeft je nodig, Dipsy. Dat is dus een engel. Voordat Dipsy het beseft, heeft de engel hem vast en schieten ze door de lucht. Die drie wijzen zijn naar hem op weg. En dan gaat het heel snel. Ineens zit hij prinsheerlijk in een van de grote tassen aan de kamelen. Oh, dat ruikt lekker. Even proeven. En Dipsy eet zijn buikje vol met vis en allerlei lekkernijen. En hij hoort ze praten over goud, wierook en mirre voor de koning. Hij is de voorspelde koning. Daar is zijn ster in het oosten. Hoort hij ze elkaar zeggen. Laten we naar koning Herodes gaan in Jeruzalem. Hij weet wel waar hij geboren wordt. Dan valt Dipsy in slaap en droomt over de koning en zijn prachtige paleis. Kom, hier op de troon is nog een plekje voor jou. Maar wat is dat? Bam! Daar ligt hij op de grond. Jou kunnen we niet gebruiken. Ga maar beter muizen vangen. En ze laten hem zomaar achter. Hé, hey, ik moet ook naar de koning. Maar ze horen Dipsy al niet meer. Oh, wat koud. Het sneeuwt steeds harder en zo goed als hij kan volgt hij de voetstappen van de drie wijzen. Ik moet naar de koning, hij heeft me nodig. En hij schudt met alle macht de sneeuw van zich af. Kom op Dipsy, je kunt het. Het is pikkendonker. Zo stil. Dipsy knippert met zijn oogjes. Is dat Jeruzalem? Het is de engel weer. We gaan verder. Niet naar het paleis, maar naar Bethlehem. De stad van koning David. Zoep! Hij knippert nog een keer met zijn oogjes en ze zijn er. Daar zijn de herders! Die over hun kudde waken. Om de schaapjes te beschermen tegen wilde dieren en dieven. Help ze maar zoeken naar de koning. Ja, tuurlijk, meneer de engel. De herders zien het licht ook. Oh, wat is dat mooi. Dan ziet een herder Dipsy. Hé, hey, kom jij zomaar uit de hemel vallen? Miauw. En dan vertelt de herder het hele verhaal over de engel en daarna wel 100 engelen. Jullie redder is geboren. En ze zingen allemaal over de vrede die hij brengt. Aan alle mensen van wie God houdt. En dat het kindje in een kribbe ligt. Een voerbak voor dieren. Dipsy klimt boven op het hoofd van de herder. Daar, je moet die ster volgen. Maar niemand heeft van de pasgeboren koning gehoord. Behalve een klein meisje die over Jozef en Maria vertelt. In die stal daar, daar is Jezus geboren. En zo snel als ze kunnen, gaan ze verder. Het is waar wat de engel heeft gezegd. Ademloos kijken ze naar het kindje dat in doeken gewikkeld in de kribbe ligt. En ze blijven maar kijken en kijken. Hij is onze redder, vertellen ze aan iedereen. En dan roept Maria, Dipsy, kom maar. Heel voorzichtig sluipt hij naar Maria toe en geeft haar een kopje. Dan tilt ze hem hopsa omhoog. Jij mag dicht bij hem zijn.
Nu wordt het kindje wakker en kijkt hem recht in zijn oogjes. Wat is hij ineens blij? Zo blij was hij nog nooit. Jezus lacht. Dit zal ik nooit meer vergeten. En de ster straalt mooier dan ooit. En dan komen ook de wijzen uit het oosten om het hoekje kijken. Ze knielen vol vreugde voor Jezus neer en geven hem cadeaus. Goud, wierook en mirre. Dan ziet de bediende Dipsy. Ja, hier, hoe kan dat nou? Maar Dipsy weet het wel. Ik zorg voor de Allerhoogste Koning. Zodat hij het warm genoeg heeft. Ik kan wel meer als muizen vangen. Knipoogt hij trots. En dan valt Dipsy in slaap. Het was me het dagje wel. Hij droomt van koning Jezus en hoe gelukkig hij iedereen maakt. Overal in het land is vrede en iedereen is goed voor elkaar. En de ster, die straalt nog steeds. Kijk maar goed of je hem vindt en weet dan dat Jezus ook voor jou is geboren. Zalig kerstfeest en een gelukkig nieuwjaar!